Hallo allemaal, mijn naam is Rebecca en welkom op het kanaal Creatief met Rebecca. Het is donderdag, dus dat betekent weer Snailmaildag. En vandaag ga ik een snailmail maken met deze papieren set. Deze zijn nieuw bij de Action en dit is in het thema wild. Dus met luipaardjes, met bloemen en hiervan ga ik dus een snailmail maken. Dus ik zal zeggen, pak een lekker kopje thee erbij en dan gaan we weer creatief aan de slag.
En zo zie je dat onze sneeuwmail alweer aardig vorm heeft gekregen in het jungle thema. Ik leg de laatste hand aan de plaatjes die ik opplak. En dan is dit het eindresultaat geworden. Dit is de voorkant, de envelopjes met natuurlijk de papieren tekst erin. Het stickervelletje zit erin, de tekst en natuurlijk de veertjes zit er in. Ik moet je heel eerlijk bekennen, het is een leuk tropisch geheel geworden. Het past helemaal in het thema. Dan doe ik er nog wat losse kaarten bij en dan wil ik jullie allemaal voor nu een hele goede vakantie wensen. En tot over 2 weken weer bij een nieuwe creatieve video.